Ik ben Hans Kulk, begonnen met de muziek. Vanaf mijn 15e al speelde gitaar, een beetje toetsen, slagwerk, basgitaar. Maar het is altijd een beetje meer in de buitenwereld geweest. En thuis zat ik altijd een beetje te experimenteren met bandecho's en dingetjes over elkaar opnemen met twee cassettedecks en dat soort dingen. En in 1982 kwam de eerste synthesizer in huis. En toen ben ik echt vol in de analoge klanksynthese techniek terechtgekomen. Ja, terwijl iedereen digitaal bezig was, bleef ik gewoon keihard doorgaan in de analoge techniek. Want dat heeft gewoon iets te pakken gekregen. Dat vind ik mooi, is flexibel, is direct werken. En dat geëmmer met die computers, dat vond ik totaal niet interessant. We zijn hier in de Willem II Studios voor elektronische muziek in Den Bosch. We zijn onderdeel van de stichting Muziek en Beeldende Kunst. En we hebben hier dan sinds 2015 twee studios voor elektronische muziek, speciaal met analoge apparatuur. Bij analoge techniek kan je direct luisteren en draaien aan dingen. En je weet op een gegeven moment gevoelsmatig waar een bepaalde knop zit, waar je moet zijn. Ik vergelijk dat met muzici van akoestische instrumenten. Die hebben op een gegeven moment spiergeheugen, muscle memory. Dus die kunnen gewoon, die weten gewoon, bam, daar zit die toon, bam, daar zit die toon. Dat kan je ook ontwikkelen met deze apparatuur. Begin van de elektronische muziek moet je terugzien als de behoefte om totale controle te hebben over de klank, over het klankverloop. En dat kon met de apparatuur die beschikbaar was, waarin de bandrecorder een hele belangrijke rol heeft gespeeld. Begin jaren 50, moet je zeggen, dan heeft de Belgische componist Karel Goeivaerts het idee om met sinustonen die geen kleuren hebben, geen harmonische hebben, om daar met die sinustonen meerdere klankcombinaties te maken die op te nemen op band. En dat te knippen en om te keren en daarmee muziekstukken te maken. En zo gaat men langzamerhand die elektronische muziek ontwikkelen. Herbert Eimert, Stockhausen, Koenig, was er in Milaan uiteindelijk een heel belangrijke studio opgericht door Berio en Moderna. Phonologia, ook onderdeel van een radiostation, RAI namelijk. In Engeland had je de BBC Radiophonic Workshop, waar veel vrouwelijke componisten werkten die later pas de waardering hebben gekregen. En in Nederland is de oorsprong eigenlijk te vinden in de Philips Natlab, met die kraaimakers onder andere. Nou, wat heel uniek aan deze plek is, is natuurlijk, is dat het is geen museum, absoluut geen museum. Ik zie het ook niet als een collectie, ik ben geen verzamelaar. Het gaat om levend erfgoed, wat gewoon in stand wordt gehouden door fantastische technici die voor ons werken. In eerste instantie altijd heel goed om te beseffen dat analoog niet synoniem is met ouderwets. Je moet eraan zitten, je mag eraan zitten, je moet eraan zitten in plaats van dat het uitstaat, te verstoffen achter een glas. Mensen kunnen het niet horen, kunnen het niet aanraken. En het is ook gewoon helemaal niet goed voor die apparatuur. Die apparatuur moet gewoon aan de gang blijven. En dat kunnen we hier doen. En iedereen kan ervan genieten.